zelf lekker in. En we gaan het gewoon weer lekker stil houden of zo. Kijken of het lukt. Maar volgens mij wel. Give it up voor Matthias! Bravo! Hello. Who here does not believe in climate change? Never heard of it. Oh, okay, that's totally fine. That's totally fine. Nee, maar dan verloopt de avond alvast wat soepeler. Want daar ga ik over zien. Au revoir, everybody. It's time to say goodbye. We've had our fun, we've had our kicks, but now it's time to die. The methane clouds are coming, the polar bears are dead. The Amazon is drying up, it really makes me sad. So take comfort in the knowledge that it's already too late. Give a hug to loved ones, forgive the ones you hate. For times they are a-changing and temperatures are high. We heave a sigh, we choke, we fry. Au revoir, goodbye. Dank u wel. Do you believe in that? Did I explain it to you sufficiently? Alright. So that was my intro. Wie kan hier geen Nederlands? Kijk. Of who does not speak Dutch? I'm sorry. That's the wrong question. Qui ne parle aucun de néerlandais? Okay. I'm going to do some songs in Dutch and also some descriptions in Dutch. I hope everybody will be able to follow. It's all really positive because it's about climate change, so don't worry. Songs of hope and love. Alright. Wie is hier vanavond met het openbaar vervoer? Dit lied gaat over de treinen en dan in het bijzonder een trein waar we allemaal in zitten. Attentie beste reizigers, dit is het eindstation. Overstappen gaat niet en er is ook geen perron. Als alles volgens plan loopt, is de aankomst 12:05. Welkom in het Anthropoceen, geniet van uw verblijf. De machinist is pleiten en de trein overbelast. We rammen straks het startblok, nou dan weet u dat alvast. U mag best helpen remmen, steek uw arm maar uit het raam. Als iedereen een handje helpt, dan komen we misschien nog stil te staan. Gedeng, tjoek tjoek ah, we did tjoe ah. U mag best helpen remmen, steek uw arm maar uit het raam. Als iedereen een handje helpt, dan komen we heel misschien nog net op tijd.
In Mekka stijgt de temperatuur boven de 50 graden. Er zijn al honderden doden gevallen bij de jaarlijkse Hajj. Klimaatverandering en moslims. Wilders wrijft zich in de handjes. Het volgende lied gaat over alle dieren die overblijven op het moment dat de mens er niet meer is. Onze kat, Mimi, heeft vandaag een rat doodgemaakt. Wij wonen in Zuidoost en daar is een rattenplaag. Maar uiteindelijk gaan die ratten het wel beter doen dan wij, denk ik. Maar deze dus niet. Deze is hartstikke dood. Daar ben ik super blij mee, want hij was in het huis. Het is echt verschrikkelijk. Hebben we wel eens een rat in het huis gehad? Nee. Nee, nou houden ze. De wespen en de mieren ruimen rommel op. Plankton zorgt voor zuurstofrijke lucht. Maar er is een dier dat wil steeds verder hoger op, waar al het leven nu nog onder zucht. Hij klaagt over de zichtlijn in de woonwijk en de olmen, populieren hebben pech. De mensheid vindt zichzelf nogal belangrijk, al dat tomeloze groen moet uit de weg. Hij vertelt verhaaltjes over de vooruitgang, dat het zoveel beter wordt door de techniek. En dat de dieren moeten wijken voor het landsbelang, voor consument en rokende fabriek. Welke dieren gaan de zieke aarde erven als de mens zichzelf aan al die mensen heeft verteeld? De ritselende rat en de kleine kakkerlak en de olijke krokodil. Katten eten vogeltjes en muizen en ratten dus. Met dat laatste doen ze ons een groot plezier. Rupsen eten lat, maar ook veel muizen. En zo is er plek voor bijna ieder dier. Ze geven en ze nemen en ze zijn gewoon, zonder spiritueel gekut of politiek. Zonder financieel gewin of cultureel vertoon, of een ander resultaat van methodiek. Maar er is een dier dat slim is, toch niet slim genoeg om zichzelf te redden van de ondergang. Maar voordat hij zich bij de uitgestorvenen voegt, houdt niks of niemand hem nog in bedwang. Maar wist je dat het dieren zijn die overblijven als de mens de aarde naar de kloten heeft gegrild? De ritselende rat en de kleine kakkerlak en de olijke krokodil. Soms is er zoveel tekst en heb ik zoveel te zeggen. Doe ik gewoon een stukje instrumentaal. Ik kan het even allemaal bezien. Mensen winnen altijd van de dieren. We zijn vreed en willen steeds maar meer en meer. We zijn te slim en hebben geen manieren. Maar nu heeft het lot zich tegen ons gekeerd. En als de mens de aarde heeft verlaten, zijn er dieren die we haten, maar die maken het verschil. De ritselende rat en de kleine kakkerlak en de olijke krokodil. En de olijke krokodil. Dank u wel.
Ik was een tijd geleden bij een demonstratie in Maastricht tegen Maastricht Airport en de privéjets die daar allemaal aankwamen vliegen voor de TEFAF-beurs. Daar ontmoette ik Margarita en Margarita is huisarts. En zij had als onderdeel van wat dan heet Scientists Rebellion, mag je meteen vergeten, heeft zij die actie georganiseerd. Het was een hele mooie actie, ik mocht daar optreden. Na afloop vroeg ze mij, ze maken een documentaire over mij als huisarts en hoe ik dat combineer met activisme. Ik stel mezelf zelf ook die vraag, want ik geef kinderenles en ik moet soms wat aan mijn leerlingen uitleggen als ze weer niet van mij geluisterd hebben. Dus inmiddels ben ik het wel gewend. Maar goed, er wordt dus een documentaire over haar gemaakt. Dus zij vroeg mij of ik een soort van muziek wilde schrijven voor die documentaire. En ik dacht aan dokters, en ik dacht aan koorts. En toen was dit lied er. Ik heb wel wat voor gedaan hoor. Dokter, kunt u mij helpen? Ik zie toch dat het zo niet langer gaat. Ik ben niet zo van cijfers, nee ik schrijf vanuit mezelf. En daarom zeggen ze dat ik maar onzin praat over het klimaat. Dokter, mag ik iets vragen? Ik voel een beetje druk op mijn borst. Van alle zorgen om morgen en de dagen vol met rampen. En een winterroos op jou, maar zonder enig spoor van vorst. Heeft u misschien een pil voor onze aarde? Een panacee tegen het alsmaar stijgend water. Tegen de koorts die wat ons lief is zwakker maakt. En niet de daders, maar de zwaksten van ons raad. Dokter, kunt u even kijken? Ik voel zo'n rare pijn aan mijn hart. Omdat ik rauwe oude bomen die voor wegen moeten wijken. De vooruitgang heeft de mensen zo ontworteld en verward. En mag ik misschien zo vrij zijn om je te vragen ons te helpen in de strijd? Omdat er weggekeken wordt van groeiend ongemak en pijn. Omdat de feiten blijkbaar wijken bij het maken van beleid. Heeft u misschien een pil voor onze aarde? Een panacee tegen het alsmaar stijgend water. Tegen de koorts die wat ons lief is zwakker maakt. En niet de daders, maar de zwaksten van ons raad. Daar gaat een onder aan CO2 en macht. En je kunt alleen nog toezien hoe de rijke smalend lacht. Zie de veel te vroege lente die nieuwe bloemen heeft gebracht. Als hardheid kreupel maakt, wordt kwetsbaarheid je kracht voor onze aarde. Een panacee tegen het alsmaar stijgend water. Tegen de koorts die wat ons lief is zwakker maakt. En niet de daders, maar de zwaksten van ons raad. Dokter, maak ons beter, maak ons beter, maak ons beter. Oh, dokter, maak ons beter, maak ons beter, maak ons beter. Oh, dokter, maak ons beter.